Dit hier is ik Talsma Shipyard, sponsor van het Hoenekop Festival XXL. Talsma Shipyards is vestigen in Frencher. En ze kun je skippen bouwen van op 80 meter. Maar ik doe zo'n reparaties, ombouwen van skippen en andere constructies. Zat je hem zien in het televisieprogramma Scheepsbouw voor Beginners. Hasta la baby, vista. Ik wie Talsma Shipyards, sponsor van de film Ster. En dat leveren deze mooie beelden op. Talsma Shipyards is een dynamisch bedrijf dat echt altijd op zoek is naar jonge mensen die de oude ambacht van het scheepsbouwen leren willen. Want ze staan te springen om mensen, jong en oud. Tegen wie is bij wie mij Talsma Shipyards als sponsor van het Hoenekop Festival XXL.